Het is september vliegen hier als de man uit de Vochtel op ziek jet naar Jilt en vrouw Heiltjes in haar wenning onder Klazingerwei valt. Er ontstiert een wrakseling waarbij het zo'n 60-jarige slachtoffer verskaten keren stutsen wordt. Verdachte heeft zich op geen enkel moment bekommerd om het slachtoffer. En toen hij had gevonden waarvoor hij kwam, namelijk geld, is hij vertrokken. Het slachtoffer is uiteindelijk door verbloeding ten gevolge van het door verdachte toegebrachte letsel overleden. Ze had gered kunnen worden als er tijdig medische hulp was ingeschakeld. De dieren verklaren dat hij het geld nodig hier om het kostgeld thuis te betalen. Verdachte heeft zich enkel laten leiden door financieel gewin, hetgeen ten koste is gegaan van het leven van het slachtoffer. Verdachte heeft door zijn handelen onherstelbaar leed toegebracht aan de nabestaanden. Het feit heeft bovendien voor veel gevoelens van onrust, angst en onveiligheid gezorgd in de samenleving. Na de gewelddadige deer pleegt de man nog 4 oorvallen op winkels en een tankstation. Hij broekt daarbij hield hij hetzelfde mes. De slachtoffers van deze roofovervallen werden bedreigd met een mes. Een van de slachtoffers, een jongen van 16 jaar, is zelfs tot 2 maal toe door verdachten overvallen. Het behoeft geen betoog dat het gedrag van verdachten een enorme impact op zijn slachtoffers heeft gehad en een groot gevoel van onveiligheid bij hen en anderen teweeg heeft gebracht.